Dames en heren, jongens en meisjes, super leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video hier op mijn kanaal. En vandaag in deze video gaan wij kijken of wij via verschillende websites op het internet gratis V-Bucks kunnen krijgen in Fortnite. Ik weet natuurlijk al dat het niet werkt, maar we gaan gewoon kijken hoe slim en hoe smerig sommige websites zijn op het internet. En we gaan het gewoon een soort van ontmaskeren. Dus ik hoop dat jullie dat super leuk vinden. Zo ja, laat dan even een blauw duimpje omhoog achter. Helpt mij natuurlijk enorm. Laten wij vandaag het like goal van 1044 likes proberen te halen. Dus als jullie even allemaal een blauw duimpje omhoog achter kunnen laten, support dat mij enorm. Hoe je mij nog meer kan supporten is door mijn code te gebruiken in de itemshop op Fortnite, jongens. Ik zou dat super erg waarderen als je het doet. Het is een kleine moeite om mij te supporten. De code is gewoon OhMyGodIsTiësto. En als je nou iets koopt met mijn code, stuur dat dan natuurlijk naar mij toe op Instagram DM om natuurlijk op mijn verhaal te komen. Maar jongens, ben je ook nog niet geabonneerd? Abonneer dan zeker eventjes en zet dat belletje aan. En ja, nu ga ik jullie niet meer lastigvallen. We gaan nu gewoon kijken hoe smerig sommige websites zijn. Dus ik zou zeggen, jongens, let's go. Oké, dames en heren, jongens en meisjes. Wij zijn aangebroken bij het World Wide Web. Oftewel gewoon Google. Want ik gebruik in dit geval Google. En wij gaan vandaag dus eventjes kijken bij verschillende sites waar wij gratis V-Bucks kunnen fixen. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. Heb je nou nog geen blauw duimpje omhoog achtergelaten? Laat dan zeker even een blauw duimpje omhoog achter. Maar zoals ik al zei, zitten wij hier op Google, jongens. En gaan wij dus een gratis V-Bucks site, of verschillende gratis V-Bucks site, opzoeken om te kijken hoe betrouwbaar eruit zien. En hoe ze er überhaupt in het algemeen uitzien. En je weet eigenlijk wel al een beetje dat dit soort dingen niet werken. Maar we gaan wel gewoon kijken hoe sluw sommige websites zijn. Dus ik ga gewoon beginnen met in het Engels in te tikken free V-Bucks, want dat doe ik omdat natuurlijk Engels een taal is die iedereen spreekt en waarschijnlijk dus op het Engels veel meer gezocht wordt. Dus we zien hier in ieder geval how to get free V-Bucks, free V-Bucks to get free V-Bucks, free V-Bucks generator. Oké, we gaan deze al een keer aanklikken, want ik heb deze dus blijkbaar al een keer aangeklikt en kijken we eventjes op wat voor site we uitkomen. En voor nu, de eerste indruk van deze site is heel erg nice. Holy shit, dit hebben ze heel erg nice gedaan. Trouwens, jongens, ik zeg alvast, dit is niks gesponsord, ja. Dit is gewoon om aan te tonen dat dit inderdaad fake is, zodat jullie het niet hoeven te doen. Zodat je account geen gevaar loopt en zodat je geen achterlijke advertenties aanklikt. Dus dit is gewoon maar een leerzame les voor jullie. Maar ik wilde gewoon kijken hoe sluw sommige bedrijven zijn. Dus we zitten hier dus op de bugfort.com. Oké, het ziet er wel uit dat het HTTP secure is. Dat is wel een dingetje. Maar we zitten hier, we zijn de generator. We hebben hier dus ook daily items. Oeh, dat is een pijnlijk geluidje in mijn oor. En wat hebben we de daily items? Dit klopt helemaal niet met de items op, by the way. En de naam klopt ook niet. Hier zien we de brawler met de Renegade Raider skin. Alright. Daar hebben ze in ieder geval al een heel klein foutje gemaakt. We hebben hier dus de generator en dat piepje is heel irritant. Dan kun je hier je naam invoelen, je platform, et cetera. En je hebt je recent activity. Ah, hier kunnen we dus zien, jongens, wat voor mensen, wat voor V-Bucks hebben gehaald. En hier hebben we dus Yearboy 1007. Die heeft 1000 V-Bucks net, of 10.000 V-Bucks net geclaimd. Op het platform voor de Xbox natuurlijk. Trouwens, wil je nou V-Bucks hebben? Gebruik dan mijn code OhMyGodIsTiësto in de itemshop. Want dit gaat natuurlijk niet werken. Maar daar heb ik een heel mooi programmaatje voor. Of een hele mooie website, hoor. Oh, dat is de verkeerde website. Dit is de goede website. Want via deze website kan jij dus je stats opzoeken. Dus als ik mijn eigen stats opzoek. Kijk, dan moet ik eventjes goed typen. Dan zie jij hier mijn eigen stats op dit moment van lifetime in Fortnite. Ik heb op dit moment 950 winst, dat klopt. Maar wij gaan even de detective uithangen. Want zoals je hier ziet, zien we dat dus Johnny heeft 6000 V-Bucks geclaimd. Dus we gaan even dit opzoeken of Johnny ook daadwerkelijk een account heeft. Dat zal vast wel niet. Kijk eens aan. 404 not found, you're unable to find this profile. Oké, dat kan misschien een fout zijn. Dan doen we hier Marco, laagstreepje 991. Heeft Marco een account in Fortnite? Laten we eens kijken. Marco heeft geen account in Fortnite. Dus wat inhoudt, deze dingen die je hier ziet zijn al fake. Dus dit bestaat helemaal niet. Maar we gaan gewoon eventjes de proef op de som nemen. We gaan onze username intikken. Dat is niet onze echte username. Ik doe gewoon met twee O's voor de zekerheid. Want ik weet toch al dat ik geen V-Bucks op mijn account krijg, jongens. Want de enige manier om V-Bucks te krijgen in Fortnite is door het in de eigen shop van Fortnite te kopen. Maar wij spelen natuurlijk op de PlayStation. Dus dat vinken we aan. En dan klikken wij op next. En dan gaan we even kijken wat er dan gebeurt. Dan horen we dus het geluidje van het oude Victory Royale schermpje. Dat hebben ze oprecht nice gedaan. Dat moet ik ze wel toegeven. Deze site ziet er wel aanhalingstekens legit uit. Buiten het feit dat het natuurlijk niet werkt. Maar nu hebben we dus de keuze om 1000 V-Bucks, 2500 V-Bucks, 6000 V-Bucks of 10.000 V-Bucks te verifiëren. Ik ga natuurlijk zeggen 10.000. We gaan gelijk al in. En zoals je dan hier ziet, dan krijg je dus een pop-up. Net alsof je een game wil starten. Een solo aanvinkt, et cetera. Nou, we gaan gewoon op generate klikken. En dan zien we wat er gaat gebeuren. Loading user stats. We horen nu allemaal gekke geluiden. Oké, wat gaat er gebeuren? Oké, mijn video worden nu ingeladen. Oké. Ze hebben allerlei
toepasselijke dingen hebben ze toegedingen. Sweet! 10.000 V-Bucks. Due to high usage, we require a short 30-second verification. You have verified, you will receive your V-Bucks immediately. Oké, ik zal even vertalen, jongens. Tussen aanhalingstekens wat ze dus zeggen. Omdat het zo druk is met mensen die V-Bucks kopen op deze site, hebben ze eventjes 30 seconden nodig om te verifiëren dat ik echt ben. En wat hierna gaat komen, weet ik al 1000% zeker. Als ik nu op verify klik, gaan wij advertenties krijgen. Let maar op, komt-ie. Wij gaan dus nu naar een site toe. En zoals je ziet, moeten wij hier dus, een advertentie gaan bekijken. Short verification request. We require a very short 30-second verification to verify that you're not a robot using our service. Once you have installed and followed the instructions next to two of the apps below, you will receive your V-Bucks immediately. Hier verdienen ze dus geld aan, want mensen die betalen dus als bedrijf om hierop te komen. En mensen doen dit oprecht natuurlijk ook. En als je het doet binnen een bol.com kaart, kom je niet eens op de site uit van bol.com. Dus deze site heeft al niet eens gewerkt. En helaas, waarschijnlijk heb ik dus nu geen V-Bucks gekregen, maar dit was niet de eerste site. Dus we gaan nog even door naar een andere site. Dus ik zie jullie zo meteen bij site nummer 2. Oké, jongens, we zitten weer op een nieuwe site. En als ik hier al op uitkom, dan ziet het er al heel erg fucked up uit. Oké, ze hebben er een filmpje bij gezet, dus die gaan we even snel bekijken. Die gaan we even snel bekijken, hold up. We kunnen hem ook gewoon hier bekijken. Here we go. Even kijken. Oké, hij heeft er muziek bij gedaan. Dat muziekje ga ik dus eventjes uitzetten. Hij heeft wel gewoon 1080p en 50 fps gefilmd. Oké. Welk seizoen is dit? Dit is 2 seizoenen geleden al, by the way. Dus, Laten we zien. Hoe lang duurt dit filmpje, by the way? 2,5 minuut. Oké. Zoals je ziet, gaat hij nu waarschijnlijk naar deze site toe. Dat gaan we even bekijken. Oh mijn god, dit vind ik leuk om te doen. Gewoon een beetje mensen exposed. Oké, let op. Hij gaat dus nu naar deze site. Nee. Dit is een hele andere site. Hij gaat al punt 1 naar een hele andere site doen dan dit je hier ziet. Daar is al stap nummer 1 wat fout gaat. En stap nummer 2 is dat dit account of dit, deze website niet beveiligd is. Nou, hier gaat hij dus zijn naam invoeren, bla bla bla. Oké. Even kijken. Hij downloadt hier dus die app. Oké, die app heeft hij dus aan downloaden hier. We spelen er even doorheen omdat het anders een beetje te lang duurt. Dan gaat hij die app zogenaamd spelen. Dus dan krijgt de app die hier betaald voor krijgt om dus de promotie te doen geld. En dan gaat hij dus naar Fortnite. En gaat hij nu opeens V-Bucks erbij krijgen? Ja hoor, opeens krijg je V-Bucks erbij. Heel goed geëdit, jongen. 2000 V-Bucks heb je op je account gezet. Oké, nou, ik vind het helemaal prima. We gaan nu even kijken, want ik wil gratis V-Bucks. Mijn player's name is fuck jou met je V-Buck scam. Dit vind ik een mooie naam. Ik wil een amount kiezen. Nou, we gaan natuurlijk gewoon weer puur voor de $1000. En zoals je hier ziet, hier hebben we iemand veel. 95 of hier, deze heeft net 5000 V-Bucks gespend. Nou, dan gaan we hier maar even heen. Dan gaan we even kijken of dit account natuurlijk echt is. En, nee, natuurlijk niet, het account is niet echt. En ook jongens, nogmaals, trap niet in deze dingen. Want zoals je ziet, het account is niet beveiligd. Dus waarschijnlijk proberen ze gewoon iets van je te fixen. Stap 2, let maar op. Nu ga je een of andere gekke hackshit zien. Terwijl ik op een Windows computer zit, hebben ze een Mac ding. Nou, dan gaan we op verify. Nou, misleidende site gedetecteerd. Kijk eens aan, mijn computer geeft het dus al aan dat deze site gewoon kut is. En beter ook, dus dat mensen hier niet in kunnen trappen. Gelukkig, alright. Deze site is dus al gelukkig gewoon opgedoekt. Dan gaan we nog eventjes een nieuwe site zoeken, jongens. Op naar site nummer 3. Oké, we zijn nu weer bij een site uitgekomen, jongens. Die er eigenlijk nog slechter uitziet. Kijk even dit plaatje al. Punt 1, dit plaatje is minimaal 144p. Dus dat is echt al heel shit gedaan. Maar oké, het ziet er wel Nederlands uit. Dus we gaan gewoon even kijken. We geven deze website nog even een look. Maar we kunnen hier ook naar skins. En we kunnen hier dus de Aerial Assault Trooper claimen. Dat is waarschijnlijk een skin uit seizoen 1. Ja, dat is een skin uit seizoen 1. Nou, wat gebeurt als ik hierop klik? Even kijken. MSP Geldhack. Dan kom ik dus al aan op een account van een hele andere game wat ik niet eens wil. Dus nou, laten we hier maar weggaan, want daar hebben we dus niks te doen. We gaan maar naar home. Dan gaan we hier even checken wat het is. Want we kunnen dus 3 keuzes doen aan V-Bucks. We hebben 100 V-Bucks, we stellen 1 euro aan V-Bucks. Ik snap niet waarom dat überhaupt zou doen. We hebben 500 V-Bucks, wat 5 euro is aan V-Bucks. En dan hebben we nog 1000 euro, oftewel 10 euro aan V-Bucks. En het is allemaal gratis zoals je ziet. Dus we gaan gewoon even kijken hoe of wat. Mijn spelersnaam is krijg de tering met je V-Bucks. Dat vind ik wel een mooie spelersnaam, jongens. Ik hoop dat ze dit zien. Mijn console is de PlayStation. En ik wil natuurlijk 1000 V-Bucks, want dat is 10 euro aan V-Bucks, dat is het meeste hier. Dus we gaan het verzenden. Even kijken, het is gelukt. De V-Bucks worden binnen max 2 uur aan je account toegevoegd. Veel plezier. Are you kidding me? Are you kidding me? Is het oprecht zo makkelijk? Hoef ik niet eens nu een advertentie te doen of iets? Waarschijnlijk download de game hier, maar dat ga ik dus even lekker niet doen.
Maar ja, als dit dus daadwerkelijk zou werken, geloof ik geen bal van, jongens. Hier moet je echt nooit iets van geloven. En daarom maakte ik deze video ook, jongens. Want dit soort dingen zijn de grootste fake bullshit die er maar kan zijn. En ja, er is niet meer dan dat je alleen in de Fortnite itemshop kan kopen. Dus nogmaals, als jij nou zelf freebugs wil kopen, doe het dan gewoon veilig in Fortnite. Geloof niet aan dingen die gratis zijn, want dat is echt gewoon compleet niet waar. Maar ik vraag jullie dan wel één dingetje, jongens. Als jullie nou natuurlijk in de Fortnite itemshop freebugs kopen, gebruik dan mijn code OhMyGodIsChesto. Zou je mij super erg mee supporten. En ja, verder was dat de video van vandaag. We hebben aardig weer wat sites bekeken en gewoon gezien hoe fake al deze troep is. Dus bedankt voor het kijken, jongens. Smash nog even dat blauwe duimpje omhoog als je dat niet hebt gedaan. Ben nog niet geabonneerd op mijn kanaal? Abonneer dan zeker eventjes, jongens. En hoop ik jullie morgen om 6:30 weer te gaan zien bij een nieuwe Fortnite video. Later!